Evolution Aqua is in dit geval over de UVC-lampen een doorstroomlamp. Ja, al eeuwen oud bij wijze van spreken, wordt door Takazumi geleverd, gedistribueerd door heel Nederland, Duitsland en Engeland. Maar dit komt uit Engeland vandaan, Engelse kwaliteit, daar staat de fabriek. En ja, je ziet de Evo, zoals ze dat noemen, Evo UV. Het is natuurlijk een UVC-lamp. De UV zijn UV-stralen. Dat kent eigenlijk iedereen wel vanuit boven vandaan UV. Maar de C is een aparte. Je hebt UVA, UVB en UVC. En in die de kleurenspectrum, zeg maar, is maar een heel klein gedeelte de UVC. Ik heb er niet overal verstand van, maar ik weet wel dat er UVA is, de B is en de C. En de C is het meest schadelijke ja, kijk er niet in. En daarom is dit ook een gesloten systeem. Ik ga er zo even wat meer over vertellen. Maar dit is de voor- en de achterkant van dit is de achterkant, dus de voorkant van lampen. Daar helemaal onderin, daar zie je een blauw dingetje. Bij de Evo 25, dat is de 25 watt. En deze is de 15 watt. Ik zal hem straks omdraaien, de 15 watt. Het zijn alle talen, zeg maar in 6 talen, vertellen ze erover hoe het in elkaar zit. Ook in het Nederlands en in het Engels en Frans. En nou, vertel het allemaal maar. En Duits en nou, welke taal? Spaans geloof ik nog. Dus dat is een beetje de markt die hun daarmee mee pakken. UVC, ik zie hier een grote sticker staan, 2 jaar garantie op die dingen. Dat is ook geen probleem, ook technisch gezien. Mezelf een techneut, dan haal ik hem nog wel eens open om eventueel een onderdeel te vervangen. Of de garantie is zo, joh, kom maar, stuur het maar op en je krijgt een nieuw onderdeel of wat dan ook, krijg je totaal weer terug. De UVC gebruiken wij om als jij een groene vijver hebt, zeg maar het zwevende alg te inactiveren. Heel mooi gezegd. Kortom, ja, binnen een week, als je een groene vijver hebt, binnen een week en je hebt een filtersysteem, dan gaan de plantjes zeg maar klonteren en die gaan in jouw filtersysteem, zodat je ja, ja, in ieder geval een heldere vijver gaat krijgen. Is die alg dan zo schadelijk? Nee, want alg wordt bij wijze van spreken ook als kleurstof gebruikt in voer. Alleen dan groeit hij niet. En dus de vissen vinden alg prima. Mijn ervaring is ook wel eens, ik heb die kleine plantjes die bovenop drijven, zeg maar, dat spul. Dat vinden ze ook geweldig, want dat is net hele kleine slaablaadjes. Dus daar eten ze ook van, daar krijgen ze ook mooie kleuren van. Het wit en het groen worden er allemaal fantastisch van. Maar ja, wij willen die vissen zien. Dus ja, dan moet je toch keuzes maken van, nou, wat ga ik doen? Ja, dat kan een lamp zijn, als zodanig. Goed, ik draai hem even om. En dan zie je ook dat blauwe stickertje erbij staan dat deze doos is van de 15. En die 15 die heb ik hier bij me. Daar zitten allerlei beugels bij, O-ringen bij, andere O-ringen zitten erbij, schroeven, kortom voor de montage, een heel setje. Er zit ook een boekje bij en read the manual, zeggen we dan. Ja, dat is eigenlijk wel vervelend, want het licht is een stuk slechter. Zo, die lamp die moet natuurlijk wel, als het zonnetje, daar moet ik rood van worden, als het zonnetje erbij zit. Dus allemaal onderdelen zitten erbij, heel gebruiksaanwijzing. Er zit een heel gebruiksaanwijzing voor de 15 en de 25. En hier gaat het weer door naar de 30, de 55 en de 75. Er zit een elektronische tekening bij hoe zo'n ding aangesloten is. Er zit een heel schema bij, dat vind ik ook wel erg prettig. Dat die
Evo 15 voor 7,5 kub voldoende is. De 25, die gaat naar de 15 kub. En zo gaat het door naar de 75 kub. Dus je kan best wel al, in het Engels staat gallon, maar er staan ook kubes, staan erbij, heel duidelijk erachter komen hoe het in elkaar zit. En hoe groot je moet aankopen. Er zit een boekje bij hoe je de lamp gaat vervangen van dat ding, of later kan vervangen. Hoe die in elkaar zit met de rubbertjes. Ja, dit is echt een IKEA pakketje hoor. Er is echt wel slim over nagedacht, het boekje. Er zit een snoer aan van, denk ik, 1,3 meter, zo te zien. Maar het kan ook 2 meter zijn. Hier gaat het water in, dus het water komt hierin, naar boven, gaat hierheen en het gaat daar weer naar beneden. Even, zie je erin, daar eruit. Of andersom, dat maakt in principe niet uit. Dat is dat. Ik zit even naar die beugel te kijken, maar dan moet je de gebruiksaanwijzing even lezen. Volgens mij kan je hem hier aan vast koppelen en dan zit hij ook vast. Deze kan je er afschroeven. Hier zit een ring op, een afsluitring. Maar je kan hier natuurlijk ook met de puntbus kan je mee aan de slag. En deze schroef je er weer helemaal in. Met een puntstuk zeg maar en dan ga je met vaste pijp kan je eraan. Of je zet er een bochtje op en je neemt hem in je systeem op. Je kan hem met slangen doen. Je kan eigenlijk alle kanten mee heen. En hier zit die ballast in die nodig is om dat lampje, de UV-lamp, te kunnen voeden. Nou, heb je hier bepaalde vragen over, dan kun je altijd even contact opnemen. Die aansluiting, dit is het schroefgedeelte. Hier zit de O-ring overheen, ik zal hem even afhalen. De O-ring die afsluit zeg maar van het connectorgedeelte op de behuizing. Kan je hier andere soorten dingen in koppelen? Ja, misschien wel, maar hij moet wel goed afsluiten, anders loopt je vijver leeg. We hebben hier een, nou ik zou haast zeggen, een 10-12 mm aansluiting. Er staan geen nummertjes op. Dan hebben we hier de 20 of 25, dus 32, dus 38 en dit is 40 mm, even zo uit mijn hoofd gezegd. Staat dat er? Nou, ik heb helemaal niks voor. Maar even voor de gebruiksaanwijzing, wil je hem hier gaan aansluiten? Prima. Wil je hem hier gaan aansluiten, dit gedeelte, heb ik nog een vergroting, maar ik heb ook 3 kleinere. Zaag hem dan op die flens die daar zit, zaag hem dan daar af, want dit vernauwt je doorstroming. Dus niet zeggen ik sluit hem hier helemaal aan en laat dit zitten, want dan is je aansluiting maar, zeg maar 10 mm en dat is te weinig, de doorvoer. Dus dat vind ik wel even belangrijk om aan te geven, zaag hem af van dat gedeelte wat je niet, ja maar dan wordt hij korter, ja dat klopt. Dus dan wordt hij zo kort of hij wordt maar een klein stompje, ja dat kan. Maar ja dat is goed, maar dan heb je in ieder geval alle doorstroming en gaat er nog even met een mesje aan de binnenkant doorheen, dat je, als je het voelt, dat het wel zonder een braam is. Dat is gewoon even een tip uit de praktijk. Je kan hier ook nog witte tape omheen doen. Dit is van die installatietape die een loodgieter wel eens gebruikt. Doe je dat eroverheen en dan schroef je hem erin. Is die ook nog eens een keer helemaal los. Je kan hier met flexibele connectoren overheen gaan. Je kent die misschien wel, die flexibele connectoren, ik kan het niet anders noemen. Die met die wormschroeven vast kan doen, zodat je weer met een stukje PVC verder kan. Je kan er eigenlijk alle kanten mee heen. Kortom, zet die in de doorvoer. Het mooiste is altijd om een UV-lamp na je filtersysteem te doen. Doe je hem voor de filtersysteem,
dan gaat al het vuil ook nog voor die lamp hangen. Het zijn poepresten of andere dingen. Dus het meeste effect heb je achter het filtersysteem. Maar doe je het ervoor, ja, so be it. Dat kan. Maar dat is mij geleerd en eigenlijk zit daar ook een bron van waarheid in. Stel dat je 98% effect hebt door middel van, of 95% ten opzichte van iemand die 100% effect hebt, dan zou ik zeggen, zet hem daarna. Voordat hij weer terug gaat naar de vijver. Elk jaar, dus is gewoon een soort met UVC TL-buisje wat daarin zit. Dus je ziet het vanzelf in de doos, TL-buisje. En die moet elk jaar vervangen worden. Dus het is gewoon een ouderwetse soort met van een buis met 2 pinnetjes en aan de andere kant ook 2 pinnetjes. Hij ziet eruit als een TL-buisje uit een TL-bak bovenuit. Tegenwoordig hebben we allemaal LED natuurlijk. Maar dat soort systeem. Dus je doet die prikkers doe je erin. En, of je haalt hem eraf, je trekt heel die buis eruit. En die andere pinnetjes zet je weer in als je het nieuwe buis erin doet. En klaar is Kees, Arie, Piet of hoe je dan ook heet. Heel simpel systeem. Ik verkoop het al jaren, het systeem. Hij is wat degelijker geworden dan de oude. De oude waren echt van die kunststof brede dingen met heel lang het begin en het eind. Kon je erin en eruit. Deze hebben ze wat flexibeler gemaakt op deze wijze, zodat het wisselen van de lamp probleemloos kan geschieden. Wissel altijd de lamp als die uitstaat. Als je geen doorstroming hebt. Ook wel ergens belangrijk. Dit soort buizen, het hoeft niet per se, maar ga jij je pomp uitzetten voor een aantal uur, doe dan ook die lamp uit, want je krijgt geen koeling en dan heb je alleen maar warmte, warmte, warmte. Nou is dit materiaal best wel heel erg stevig, maar als het niet nodig is, kan je hem ook nog laten schakelen met je pomp. Dus zeg, hé, mijn pomp draait, UV draait. Pomp uit, UV uit. Het hebt dan toch geen nut. Dus dat je dat samen schakelt of met een verlengblok die 2 daarin zet met 1 stekker. Zeg je, ik wil de pomp eruit doen, dan gaat gelijk je lamp uit. Of je moet hem altijd onder water zetten. Dus dat je hem op zijn kop monteert. Dat altijd hij onder water staat, gevuld is. Dan moet je sowieso ook met een verwarmingselement bij wijze van spreken doen. Maar op deze manier zou dat zijn, netjes gezegd, zijn levensduur kunnen verlengen. Dus Evolution Aqua, UVC-lampen van 15 tot en met 105 watt.